Een leuke foto. Is wel een leuke foto. Oh nee, nog een keer zo. Hey, Sweet Sugar. Ja? Heb jij een lekkere middag? Ik heb een hele lekkere middag. Ik ga er vandoor. Ga je er vandoor? Ja, ik ga er vandoor. Ja, ik heb een date. Ja, Doei! met Frans. Met boer Frans. Jij met Frans? Ik ga met boer Frans daten. Ik wil ook met Frans daten. Wil jij ook met boer Frans daten? Maar boer Frans zegt dat ik maar andere kleren aan moet doen. Hij ziet mij liever in een ander setje. Oh, niet Maar ik denk dat jij zo wel heen kan. Ja, ik denk dat ik zo wel heen kan. Ja, Dat dat denk ik wel. ook wel. Nou, ik wil even Zwaagwesteinde bedanken. De Westerijn wil ik even bedanken. Gezellig! En doe ik. Aha, heb je leuk? Sweet Sugar, we gaan even kussen. Doei! In het kader van de Mutmeer kustwurm. Meer kussen. En knuffelt. En tutet. Otje! Ontje! En de groet dan Piet. Doei! Dat is jouw vriend, hè, Piet? Piet Paulusma. Oh, Piet! Ja, Piet, wie kent het niet?